Japanse strohoed. Je kunt niet elke keer als je de zee ziet je hoed erin gooien. Je kunt niet elke keer als je je hoed erin gooit de zee de schuld geven. In Japan hebben ze daar een woord voor. Het valt nog het beste te vertalen als gooi niet elke keer als je de zee ziet je hoed erin. En als je je hoed erin gooit, geef dan niet elke keer de zee de schuld. Je gooit je hoed nooit twee keer in dezelfde zee. De Japanners wisten dit al 500 jaar voor Christus. Voor je een hoed koopt, moet je je afvragen of je het type persoon bent dat er achteraan rent als die van je hoofd waait. Dit komt meestal van de kant van de vader. Je kunt de zee niet overal de schuld van geven.